Tjoegen zeggen dat Siep en zijn vriendin Adriana spul hien. Ze belden de politie. Mijn collega's zijn naar het gang. Ik ben zowel met de tjoegen als met het slachtoffer in gesprek gegaan. En later die nacht hebben we een man van 44 aangehouden op verdenking van mishandeling. En wat voor mishandeling gaat het dan om? Dat gaat gewoon om een mishandeling. Siep van de Ploeg wil Joet net meer reageren. Zijn manager liet weten dat het vooral een privé kwestie is. Just toen in RTL Boulevard vertelde hij wel wat er gebeurd is. De ruzie begon in Café Scooters hier achter mij. En hij zei, ja, waarom nog stritten? Zij wie driftig. En bij wijze van grap gooide ik haar over het schouder. Zij was lilk en zei, lip me los. En begon om zijn hier te squorden. En toen had hij haar op stritten treun. Zei het zelf. Nou, zei ik dat wie het dan. En zij is nog even bleun. En later hebben we het wel weer goed maken. De politie wil inhoudelijk net te vol op de zaak ingaan. Er is geen oorjef te dienen. De verklaring zullen nou naar de officier van justitie en die bepaalt dan of het de zaak wordt. Jonger Siep van de Ploeg speelt haast Jezus in The Passion, een productie van de EO. Die liet weten dat ze het hele gebeuren als een privézaak beschouwen.